Like, kami chora, gang, altijd. Blake, ons welkom. Welkom. Ik heb mijn week. Ik moet een stip. Ik moet een praat van die waar ik mee gazi. Ik moet een stip. Ik moet een rip. Ik moet een stip. Ik was aan weg voor een rukje met gazi. Ik ben terug. Ik is aan duidelijk aan nou in die gang. Om ze vangen of fokken een pijn. Ik is die blij. Als ik een stap in de straat uit ik zoek het ding. Ik is de 6 en ik lees een 7. Fokken het jarige en jullie binnen en beven. Hier, kijk aan die blij daar op naar die leeuwen. Kan meer shora. Straight van die grond, straight to the top. Kan nu niet stoppen, mijn sneakers laat teken dan hop. Fok aan de blomster, ik zie mijn dog. Zet de bok aan de fok aan de hok. Kan nu niet stoppen met gassie. Jullie la cool, jullie zien van die clothes. Ik is die jackers aan nou in die game. Volg aan mijn chain, luister me nou. Kom aan die zakkie, gazi. Ongens ze sali, dan fokken verstaan die. Ik moet aan mijn top in mijn tannie. Pleiten ze schepen, ik welkom. Die ongens ze weet ik mijn schip. Ongens ze weet ik mijn drip. Geef me een skido, ik zou je doen namens aan pauw. Wat ik zoek is aan nou aan die test. Stop met chest, doe niet de 6. Ik is aan niet zo, ik kom zo pas. Ongens ze weet ik een rood met kast. Mijn kop mag gerassen, doe het toe tas. Als ik aan op, kom voor de op. Kan niet dan fokken en stop. Sneakers laat kijken dan op. Dies was een flop. Zeg aan mijn top, maar nog kom een top. Pleiten ze schepen, dan werken met gassie. Ongens ze sali verstaan, voel ze salami. Kom van die farma van C. Colesburg, voel ze een king. Zoek ik naar bier van de weg. Kijk me zo, ik kan niet op break. Change op je break en ik slaan op je bed. Kan me een shot. Ik zie jackers aan nou in die game. Jackers altijd in de zoo. Ongens ze moet met dat mooi kijken. Of je moet mee zoom, zet aan je brillen, maar willen mij wakker. Wanneer jij fokken nog blaf, je is aan niet zo mee ons. Luister, dan is shot. Je is aan mijn dog, kan niet change dog. Al die ongens ze fokken van pijn. Ga nog met geen mekaar doen en dan just bloemfontein. Ik wil aan ons schijn. Hoe de jou kan je change op de blade. Blade is een schip en je brengt aan de op. Breng aan je rappen met gazi. Hij kan niet schip zoals ik. Ga in zijn break, break en op doen en dan tas. Ongens ze weten dat doe het to tas. Shout voor Ricky, ik kan het doen met de biggie. Ga me op trip, je dan niet beatie. Ongens ze weten dat ik zo beatie. Ik is aan niet zo, je doen het aan Siggy. Ongens ze hoef je van met dat honing. Luister alsjeblieft mijn Siggy. Ik heb de lijn. Ongens ze weten ze stoppen mijn brein. Geef me een mission, ik daal uit het strijd. Ongens ze weten ik kan aan niet vallen. King mijn jora, ik doe het niet klein. Fuck hebben Wally de G, klein pier. Ik is aan nou een tier. Ga gewoon aan krap mijn gazi. Volgende jaar zoek ik aan nou een bier. Ongens ze zal niet verstaan. Fuck mijn birthday. Ik is aan nou in die game. Vloegen niet lucht. Leek op ik ze duif. Ongens ze fuck je als jouw beest vat nou. Aan mijn lijf, fok aan de op en ik kom voor zijn kop. King en mijn jaren die mijn top. Aan mijn kamer, ongens ze zal niet verstaan. Ik rap en ik sla mijn taal. Ik is een king, kan die nog val. Ik is een streep van Heide Dal. Ik vis en ik breek je ijs. Freestyle, ik maak alle wijs. Ongens, ik rol aan die dice. Michael, jullie moet me een touw. Ik is aan nou in die flow. Ik is aan niet zo'n king. King en mijn jaren slag om borren. Als jij mij zoekt, ik heb de chap op mijn linkerhand. Ongens ze weet ik is hier in de hand. Ongens ze weet ik kom aan die zwak in mijn chap op mijn linkerhand. Dus king ferm. Als je mijn mattie, ongens je weet dat is aan die pottie. Ongens getuig om gelijk om king en mijn jora je buig om. Ik is aan de eisen wat zij niet kan tegen. Ik is aan die zo, je gaat er aan maak. Strijd in die hand en dan kom in mijn kap. Zou aan klap met een volgende klap. Ik is aan die zo, ik ga naar mijn chest. Kan me short poesen.